met die dingen in. Op leunen. Nou, goeiedag. Goeie. Wat hebben we hier? Wat hebben we hier meteen? Oh, ja, wat hebben wij hier met ons? Ja, wij zijn hier altijd maar de schöne boelbaan. Daar gaan we het altijd druk mee. Oh, dit is een schöne boelbaan. Ja. En die moet elke mandjes even opkrijgen worden. En waar hebben wij die hoor? Wij zijn van hier. Dat zoek ik naar de oors. Nou, heer. Dat is wel. Nou, wie wij lezen niet werken bij die schöne boelgroep. Is het hier lekker fanatiek? Ja, dat is een eerlijk voor mij dan, hè. Maar ik moet er tuin weer even in. Er zit geen onkruid meer in. Ik voel nog het onkruid tussen de stenen uit te halen. Maar een schaberke. Kreeg net? Dat dacht ik eigenlijk. Zo gaat het al. De gereedschap had nog plak. De tuinman van de schöne boelgroep. Ja, we gaan twee ploegen houden ervoor. En we wijnen hier naast, dus Zij wel. dat is gauw genoeg, dus dat de plak best. Oh, je had ik al 9 erop. Ik hou er de boel in de gaten, neem mijn buurman ook. Buurman en buurman, dan houden wij de gaten, de boel in de gaten. Ja, je hebt mooi varken hoor. Mooi van me, dat had je werken net, hè? Nee. Dat Dat betreft gaan wij het mooier in, als in werk hier. Maar win je me eerst? Ja. Hè. Ja, werken had het al zo van ons. Hoe wij het gaan. Spelen je hem wel eens in elkaar? Nee. Dat net, maar wat tongetjes hebben we het smoor erop. Nou, we kennen ons goed met de werkgeesters, ja? Ja. Dat moet je toch wel even kwijt. Ja, maar hij komt in werk Maar hier. ik ben een werkgeester van oorsprong, dus Dan krijg je dat. maar helemaal niks. Ik ben er al een jaar of 60 waai. Wat ben je ook stil? Ik jou weer bij de meerderheid deel. Nee. Ik ben altijd verlegen. Ja, dat is verloren te zeggen. Dus, zo werkt het dan nog een keer. En dat ben de bazen. Ja, maar degene dus die het praatonderwijs, die kan net iets bedenken. Degene die stil is, die bedenkt die dingen in. En wat heb je nou krijg betaald? Ja. Nou, dat we de volgende keer net op Menje, maar op die de moor moeten. Dus. Want dan is de baan bezet door vrouwen hier uit het dorp, die gymnastiekvrouwen hier, die hebben dan de laatste afsluiting hier. En dan, nou, daar kunnen wij hier natuurlijk net bij wezen, dus dan moeten we dan op Tiesje de Moon. En dat hebben we even in de groep gegooid en dan hebben we beslist dat dat zou wezen zo. Dus, ja, zag je dat. Die gymnastiekpakjes hier omvliegen, dan krijgen wij er net bij. Is het toch geweldig bij hem, dat je me hier even bellen? Ja, zeker. Jazeker. Nou, gelukkig maar. Je maakt een reclame voor ons en dan maakt wij een reclame voor je. Nou, dat doen we. Doen we.